Albert, je hebt zojuist gesproken in het Digitheater van de Prefab-beurs. Wat is de strekking van jouw verhaal geweest? De strekking van mijn verhaal is geweest dat met BIM for Production dat wij de kwaliteit hebben kunnen verhogen, eigenaarschap hebben kunnen geven aan de collega's, verantwoordelijkheden worden meer gedragen en uiteindelijk met als resultaat een nog beter product neerzetten. Jullie maken al een tijdje gebruik van de systemen en de veiligheidssystemen van BIM for Production. Als je de toeluisteraars een tip zou willen geven, wat zou je ze dan mee willen geven? Welke takeaway zou je ze dan mee willen geven? Kijk eens goed naar je eigen proces. Richt controles in. Wat zou je nou echt willen in kwaliteitscontroles? Wat zou je nou echt willen voor je eindproduct? Ga in gesprek met BIM for Production en kijk wat er mogelijk is. Nou, ik dank je wel voor jouw bijdrage in ieder geval en nog een succesvolle beurs. Ja, dankjewel.